Sanchez. Ik heb van Berbelo Fushi, die bij Surinaamse Maronsvertellingen. Eerste Matto-boek, geschreven door Makida Daniels. Het is een hartstikke leuke boek voor de Marons. Maar ook iedereen die interesse heeft in Maronsvertellingen. Dus iedereen moet het gewoon kopen. Alla sama mobaya in verkooppunten naar Readytext, naar Vaco. Vooral in de komende kerstdagen of tijdens een feestje. Het is hartstikke leuk om een Matto-verhaal te vertellen. Deleting, daarin Anansi en Mr. Hardtime. Anansi had een goede oogst van zijn gewassen en Sawino had daar kwak en cassavakoeken van gemaakt. Ook gerookt vlees behoorde tot de voedselvoorraad. Anansi besloot een deel hiervan op de markt te verkopen en de rest voor magere tijden te bewaren. Aan Sawino zei hij: Sawino, hier mag niemand aankomen. Dit is van Mr. Hardtime. Sawino vroeg voor wie? Mr. Hardtime die komt altijd onverwacht, dus hou de kinderen weg uit de voorraadkast. Anansi vertrok naar de markt. Niet lang daarna klopte er iemand aan en Sawino deed open. Daar stond een broodmagere man. Duidelijk vermoeid. De man vroeg om een beker water die ze hem gaf. Met grote slokken die zijn ademsappel op en neer deden wippen. Dronk hij de beker leeg. Vervolgens wees hij naar de manjaboom en verzocht: staat u mij toe een poos te rusten? Ik ben zo moe. Nadat ze hem een bank had gegeven om te zitten, vroeg Sawino: Meneer, mijn man zegt ik moet wachten op Mr. Hardtime. Bent u Mr. Hardtime? Ja, dat ben ik. Dan heb ik een boodschap voor u die mijn man voor u heeft achtergelaten. Sawino haalt al het opgeslagen voedsel uit de voorraadkast, knoopte het samen in een grote doek en overhandigde die aan de man. Hier, dit is voor u, zei ze met een brede glimlach. De man die zijn geluk niet op kon, maakte zich haastig uit de voeten. Zelfs bedanken vergat hij. Die middag kwam Anansi thuis na een teleurstellende marktdag. Hij had zijn waar voor minder moeten verkopen dan verwacht. Sawino dacht hem op te vrolijken en vertelde hem dat de verwachte Mr. Hardtime was geweest. Anansi, die er niets van snapte, vroeg hij: Mr. Hardtime? Vrouw, waar heb je het over? Ja toch, je weet toch Mr. Hardtime voor wie we de voorraadkast hadden gevuld. Die kwam langs en ik heb hem alles meegegeven. Anansi veerde op als door een wesp gestoken en schreeuwde: Vrouw, ben je gek geworden? Hij rende naar de voorraadkast en trok die open, maar het enigste wat hij aantrof waren korrels kwak en de geur van het gerookte vlees. Mijn god, vrouw, you kill me. Hoe kan je zo dom zijn? Mr. Hardtime is niets anders dan zware tijden wanneer wij niks te eten hebben. Ja, Anansi, hoe kan ik dat weten als je in raadsels praat? Ja, met jou moet ik altijd in raadsels praten, want normale taal versta je niet. Oh my god, hoe nu? We komen nog om van de honger. Welke kant is die boef opgegaan? Ja, hij is in de richting van het bos gegaan. Maar die is al lang weg hoor. Hoe ziet hij eruit? Mama, mij hier net op afval mijn film voor je kotus pan. Dat want taki if you want sabi fa verhaal wakamo, in bobayo egi buku na Vaco of Readytext. Va december jij ko begin kabatok. Va december jij ko begin kabatok. Ik vond je zit te een meisje voor si chanta meisje chant you. Dat je taki de kaba. Direct zo tama. Pa morgen ben ik verjaardag hoor. Taki you asem you ja. Je zou me lezen misschien de happy birthday op Facebook. How old is she? Opa, het kan er. Misschien hoe ik ben geboren in een schrikkeljaar. Jezus! Dat was die low streken te. Pa, mijn hoofd doet me pijn. Ze want 20 keer die gisel game nog. Na 20 keer die dat in jou kooi je dit toch. Na 20 keer die dat in jou me kijk dat die fico. Precies zo maak je van voegen dit go op een dit nou. I go akkoord feestje tama. Wie eigenlijk na gado schrift seni konf mangai dena juist te jureren. Is dat tak me pa bedede 2 jaar geleden toch? Na Tamara Foswoberi. Inoboma sponsor a dede no. Jezus! Je bent goed gegroeid. Na mi kieng. Contander met jullie. Oh, volgens mij, waardeer tenminste 30 is die op en maak kans voor win jari in een nieuw jari. Mi baby Nelly be so biggie leki den trawang mala mama deng me mek mooi die vak. Pes kerego. Nou, die dem op mijn vergadering aan die basie. Hey! Let my machine. Jezus! Dat ben een zijn babi. Dat ben je dat die is keer fugo. Nou, mi zeg dat ik fusker mi zeg dat ik mi zeg met mijn vergadering aan die basie. What? Hey! Elin Spider, mi nee wan sene kwa de sande. Ma Wilma na spanga de sande. Abum, yo sene kom. Melin, ya seke boje under white night man wina ya subaka. Mi kai ko omdat mi sene go. Ma Melin mi teke gadu begi. Melin dio go nago jama sani nago lukuman. Efu man konya woli ai bobi Melin. Bale direct no. Efu
man ko Merlin ne de holi ay privé pesi bale direct stop Merlin ya balino ne mama mi no go jama sani abunda ni kan go. One eternity later. Hey ati de Merlin bemdo Jesus is Lord. What? Merlin anala fam takana ifosi goya Merlin tok yo dumia hati saya mama fosi ngwe idem tak mama olina mo be mbali no e fo mama olina mi privé pesi mi mbali stop mama ma japon ko nya olina la de tu pesi sama e mbali no stop Yesu asome ke ishi abeko awali bi sama mo koni so I am in pain. I am in severe pain. I can't touch this neck anymore. Attend this perifi. Ik gebruik je spitty. Goed tell money. You dat je gebruik je spitje ke glijmiddel. Minha sassa mais visse you. Mas como é que é muito? Da Sam sabi. Nyaki. Mina belta put mo a credit fum kaba. Give do fi telephone. Mina belta put mo. There you go buy no. Boy ye do la take the to. There you mi fenya telephone fi. Sana ko de fa telephone fi. Phone card. That's fun. Erg zo. Dank je. Je bent aan de hand. Tot December. Nyogo, papa dono mi no lobby a Sanfia. Ala Sandieta kieta kanga mi. Ifege taki di menga ito uto wan. Oh ai. Te yeta ki metakanga wi. Dina ibere mi bakada kom tegi dirake. Isabi anyo burmeshe sa kota yato. Yes. Ajanga be fu wiye. Jezu. Niet ons iedereen. Jij. Capacitrat. Ja, thuis bij de Maru. Taxi, kom je wel left now. Vader, go bij je goera. Ja, meisje. Taxi me tak koina wage. Vader, nul. Hey, shit. Oké. Hallo, hotel jongen. Heb je een vrije kamer? Vrije kamer de. O doa snel beri. Ai. On kissie. Foto wangi manga orwang, vrij wangi manga king size. Phone card. King size no de? Abundai pet tu person be di kwawang, ano erg. Me komo. Vader, Chogo. Je accept na hotel, maar fire badulu na ano you want me take, na you want me give left up. Vader, na manga na bread af me dere. Jesus is Lord. Dag meneer. Je bent aan de hand. Mina nga yo micha Facebook. Ene so ifen tak de ouders fi wan shimi. Make this ma send me one friend request yere. Oh, ben mama Shamsa, este me je stress na telefoon. Tulisi ka papi ber papa dono na te ken telefoon. Tulisi ibele ano te ka. Meshe je have veel geschwaad. Die kan da watra pro. Meshe libe bade di de kay takiro wane moro. Ja mi besti on koli mi na beste sanitary in mo prober one last telisi. Ke papa doni na takinek, Mi na interesse mo en relasi fuya ye. No in bel pa mi telefoon. Yeka. Ha, you ofanga. I wish was the ex-friend feed that be said. Ex, I want to be for me he did. So Lionel, it's about that I for keep Lionel. But you can't always beg me for keep Lionel. From Shadow. Plus try with him. And the process 3 years so long Lionel did. Jesus is Lord. Je bent niet goed gegroeid. Je bent aan de hand. Papa Dono. Vamos te praten. Misschien was aan het telefoon even die manju takabay. Abo me konso. Boy san, mi hopa no mere yere. Is om een lees mi barap tinta kam stop zijn nakte foto's gimme. What for nonsense, man? Papa Dono, me wakti echo. Me konso. Jesus is Lord. Papa Dono, me wakti echo. Me naspa me konso. Papa Dono, gantangi fugadu taki kabawaya jali. Erans besene wan erki taki ogi tu kaita. Nembe wans don taki angai taki so kleur wo weligo na dansi. Jezu. Jesus is Lord. Je bent goed gegroeid. Ja, bison sama de sabi lei. Dus we see gwa hel. Isha sama ta. Ideato.
toch ga bella voeten taki. Oh no. Nou was mami kan basuk ja even. Big one. Hey, sapasa. Hey, angai mo fuye takanga miesi me ye if you want taki me ye you. No, big one. Somebody actually big one. Let's go and see Mike Fashion. Mike's Fashion pembaya sufumia. Mike's Fashion pembaya nyunyu sufumia. Na habi. Anga wagiko ya? No, big one ngafutunko. Anga futu okay. Dai lukute ye gwe sota. Ye wakaso. Ye. To? Ye gwe ye wakaso. Ye. Da ye waka gwanda de egwa action tasa mama sabi mo mfegete. Saye soko moiko si na Mike Fashion na de. Ino kagwa ni Mike Fashion chobo de ino komoto modo. Moiko si juma nga man en vooral na de komende feestdagen is Mike Fashion nooit weg te denken. Ook tu jabi de lites geen pisanga slippers fating. Ide modo manga man dames zowel heren tassen jabi ding. Usabio lacha de ina fufele Mike Fashion abi alla de new model olosi full origineel en not Chinese. En niet te vergeten jabi safety boots, parfumerie, zonnebrillen. Je moet ze gewoon komen checken man, ze killen. Mike Fashion dit is een nieuw weer gevonden weg 117. Mike Fashion. Big one, poi pas me nga kay to kasi di fun para taxi do na pe yong. What? Ishi, a de soort samen ke jij politie aan kaba. Die be como toos ya be saptaki of anu du money. Big one boy. Pas me no big one. Sa episo. Jesus is Lord. Na money ay episo. Boy, ye pim take your money. Big man. Dada.